Ja, Brada sa jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. En mensen, je ziet het waarschijnlijk al. Blaakmarkt, blaakmarkt. Ik heb heel veel telefoontjes gehad, e-mails, telefoontjes. Wanneer ga je weer op de markt? De markt, want we houden ervan als de mensen even groeten. En natuurlijk gaan we kijken waar de mensen zijn om even een babbeltje te maken weer hier op de markt Rotterdam. En dan dat jongen, alsjeblieft kom Bakara, want we missen het zo een beetje. Natuurlijk ga ik dan voor de mensen weer op stap. En vergeet niet, like, abonneer en natuurlijk vertel het door. Cultuur TV, speciaal voor jou. Hier vandaag Rotterdam op de markt. We gaan even lopen. Blijf afgestemd. Ja mensen, je ziet het al. Hier staat een meneer voor mij. Dag meneer, wat is uw naam? Lee. Lee. Eet hem eens Lee met Brexit. Bruce Lee? Nee, zo is het niet. Zo is het niet. U bent komt uit Suriname? Ja. Suriname. En hoe lang bent u al in Nederland? Bijna 50 jaar, 50 jaar, maar dat is een mooie tijd. Je tak als een tongete. natuurlijk. Goed zo. Mensen in Suriname vooral. Ja, mensen in Suriname, je mag ze de groeten doen. Ik heb een familie daar, maar die er nog zijn, te consideren. Kijk, was je hoort dat. Maar één laatste vraag nog, want voor Sigwe, want je even druk zei je net. Hoe lang bent u in Nederland? 50 jaar. Langer. Langer dan 50 jaar. Maar dan hoe vaak gaat u terug naar Suriname? Ik ben er heel lang niet meer geweest. Wat is heel lang? 27 jaar. 27 jaar, maar je volgt wel de ontwikkeling een beetje? Niet echt. Niet echt, wat trekt u niet? Ik heb geen familie daar meer, dichtbij familie, dus ja. Maar ik bedoel, je bent daar geboren, trekt het landje? Jawel, maar ik ben daar ouder voor. Dat zijn voor de jongeren achter. Dus maar heeft u wel zin? Dus de meeste mensen denken, Tim, 60, 70, 80, maar gewoon libasa nambaga. No. Nee. Wat zou de reden zijn dat u niet wilt gaan? Omdat u geen mensen daar heeft, is dat de enige reden? Ik ken het land niet meer en ik heb geen familie daar meer. Oh, dat zou een reden zijn. Nederland is lekker. Heel mijn familie zit hier ook. Ja, dat is een mooie reden natuurlijk. Ja, maar je nog gewoon loeken, want soms zijn mensen nieuwsgierig, hoe is het land nu? Nee, niet echt. Nee, niet echt. Niet echt geïnteresseerd erin. Nee. Maar u heeft niet iemand daar die zegt, hey, ik heb nog contact met één persoon daar. Nee, helemaal niemand. Helemaal geen binding meer. Nee, echt niet. Okay, maar dus, iedereen zit in Nederland dus. Ja. Oké. Goed, ik ga u bedanken voor de snelle reactie. Abon, thank you. Oké. Ja, brada, sa jou de Baka Cultuur natuurlijk. En natuurlijk, we trekken alle soorten smaak. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Met zwaaien, Dadelijk, ja, alles aan de boel. Dadelijk bent u aan de beurt, toch? En hier hebben we ook een meneer. Dag meneer. En die meneer zegt even, ja, liever niet in beeld, maar hij wil wel iets zeggen. Hoe gaat het met u? Ja, met mij gaat het prima hoor, met Gods wil. U wilt niet in beeld, is er een speciale reden? Nou, het reden is dat ik soms ga je de waarheid zeggen en dat komt niet in, valt niet in goede aarde. Maar soms is het wel eens goed om je zegje te kunnen doen, waardoor men misschien wakker geschud moet worden. Ja, wakker schudden. Wie moet je wakker schudden? Ik weet niet wat het verhaal is. Wat is het verhaal? Wat is er gebeurd? Ja, we hebben het over Suriname. Ik ben heel vaak daar. En het lijkt alsof de mensen daar in diepe slaap zijn. Diepe slaap. Hoezo diepe slaap? Er gebeurt geen ene moord daar. Hoe bedoelt u er gebeurt geen moord? Want er gaan zoveel mensen zien. Wat maakt u mee? Een mooi voorbeeld van Suriname nu, op dit moment. Suriname is onder water. Ja, maar dat is al sinds jaren en dag zo. Dat bedoel ik. Al jarenlang is dat zo en het is nog steeds zo. Dus over 100 jaar is het nog steeds zo. Ja, maar dat gebeurt zo. En uw mening telt, hè? Ik heb mensen gesproken die hetzelfde zeggen wat u nu zegt. En die mensen komen gewoon met hun gezicht in beeld. Ja, oké, dat zijn die mensen, maar ik heb dat liever niet. Suriname is al sinds jaren en dag onder water. Het wordt erger. En ja, het is een probleem. Hoe gaan we het oplossen? Wordt het ooit opgelost? Ik zeg van niet, het is nog 100 jaar zo. Kijk, omdat we zogenaamd tussen aanhalingstekens te veel deskundigen daar hebben. Die denken alles te kunnen. Terwijl tegenwoordig is het simpel, hè. Op school, toen we op school zaten, dan kon je, men noemde het spieken. Je kijkt af van je buurman. Dat kan men ook in Suriname doen, toch? Kijken hoe het in Nederland gebeurt, kijken hoe het in Amerika gebeurt. Kijk, je hoeft het wil niet meer uit te vinden. Nee, dat hoeft niet. Maar toch gebeurt het niet. Dus daarom bedoel ik van eigenlijk, praten over Suriname is eigenlijk water naar zee dragen. Oké, de water naar zee dragen. Het klopt, het is water naar zee dragen. Er zit water daar. Maar er zal eens een oplossing moeten komen. En wat u zegt bijvoorbeeld, praat met Nederland. Dat is uw oplossing? Men moet gewoon gaan kijken hoe het
elders gebeurt. En het gewoon overnemen, is dat zo moeilijk? Het is niet moeilijk, maar misschien hebben ze de centen er niet voor. Nou, als ik hoor van mensen hebben een salaris boven 1 miljoen SAD per maand, dan denk ik dat er genoeg geld is. Denk ik ook hoor. Money there, je moet geld maken, vrijmaken. Er komt genoeg geld in het land. Dat is ook mijn mening. Maar hoe ga je ermee om? Goed, hoe vaak komt u in Suriname? Wanneer was u voor het laatst in Suriname? Ik was in januari in Suriname, januari, februari. Ja, januari. Nou heeft u dingen meegemaakt. Nou, ik ben daar ziek geworden. Ik moest het ziekenhuis ingaan en daar praat je ook liever niet over. Waarom niet? Juist moet je erover praten. Wat heeft u meegemaakt in het ziekenhuis? Ik heb in een ziekenhuis gelegen wat zo'n 20 jaar, 30 jaar, de beste ziekenhuis van Suriname was. Nu lijkt het wel een of ander, ja, hoe moet ik het netjes verwoorden? Een of ander gesticht rommeltje daar. Dus 30 jaar geleden, academisch ziekenhuis, is het waarschijnlijk over. Dan was het een goede ziekenhuis, maar u zegt waarschijnlijk nu is het achteruit gegaan. Ik heb het niet over academisch, ik heb het over Sint Vincentius ziekenhuis. Oh, oké, dus u zegt dat is een van de beste in Suriname. Het was een van de beste. Als ik een klein dingetje erover vertel. Ik heb 10 dagen daar gelegen. De derde dag ging de toilet stuk. Ik ging weg vandaar en de toilet was nog stuk. Ja, daarom is het goed dat u praat. Daarom ben ik blij dat u praat, want dan zegt de directeur kan zeggen, hoe kan dat? De toilet moet binnen een dag gemaakt worden. Ik heb zelfs gevraagd aan het verplegend personeel van, hebben jullie geen technische dienst hier? Ja, we hebben het al doorgegeven, maar ik ging na 10 dagen weg en nog was er niets gebeurd. Maar dat is iets wat op de agendapunt, actiepunt, zeker gezeld moet worden. Maar goed dat u erover praat. We zijn benieuwd, heeft u nog meer dingen gezien? Er zijn zoveel dingen die daar waren. Ik werd in de middag, ik deed een dutje. Tegen 1 uur, 2, 3 werd ik wakker. En ik zag 6 duiven in de kamer rondlopen. Hoe komen ze binnen? En ze komen gewoon binnenvliegen en het personeel loopt ertussen en het leek normaal te zijn. Maar het laatste, om het even kort te maken. U vindt het ziekenhuis gelegen. Was het een moeilijk iets dat hij mee heeft gemaakt daar? Of zegt u het was een kleine iets? Nou, ik had een trombosebeen. Trombose van het vliegen, zeker, het vliegtuig. Ja. Dat schijnt veel voor te komen. Toch niet zo lang in Appelien, dan kan je een dik been krijgen. Ja, dat had ik dus gehad. Nadat ik een weekje ongeveer was aangekomen, heb ik het gehad. Maar is het opgelost in Suriname? Hebben de doktoren daar u voor kunnen helpen? Ik heb daar goede medische hulp gehad, dat moet ik wel meegeven. En ik ben toen teruggevlogen naar Nederland en hier ben ik dan verder gegaan. Oké, en alles is goed gegaan? Alles is gelukkig goed gegaan, ja. Oké, geweldig. Had hij uw vakantie moeten onderbreken of zegt hij van nee, ik kan nog even daar blijven liggen? Ik heb het niet moeten onderbreken. Ik wilde eigenlijk langer blijven. Ik zou verlengen, maar toen ik ziek werd dacht ik van nou, ik moet terug. Oké, goed. Ik ben naar Nederland gekomen even. Maar Suriname, zegt hij oké, het blijft mijn land, ik hou van mijn land, ik ga er graag weer. Suriname is sowieso, mijn lichaam behoort aan Nederland, mijn hart behoort aan Suriname. Geweldig gesproken. Ik vind het heel mooi, fantastisch wat u allemaal zegt. Ik ben blij dat u praat. U heeft niets geks gezegd dat men u zou willen vermoorden hoor. Dus van mij mag u gewoon lekker in beeld met uw gezicht. Maar ja, als u zegt nee, liever niet, dan respecteren wij dat. Vandaar dat u half in beeld bent zonder gezicht. Mensen, u, heeft u nog iets wat u wilt zeggen? Misschien wil u de mensen groeten en nog het beste wensen daar en noem maar op. Nou, in de eerste plaats, ik hoop in het diepste van mijn hart dat het ooit eens goed gaat met Suriname. En voor de rest allemaal de groetjes. Allemaal de groetjes. En de groeten aan wie? Wilt u nog een naam noemen? Nee? Nee, ik hoef geen naam te noemen. Iedereen die me kent of... Die de stem herkent. Ja, die gaan we... Oké, we gaan u bedanken. Desondanks u niet in beeld wil. Dank u wel voor het praten. En daar houden we van. Mensen die hun mening hebben. Goed, dank u wel. En ik zou zeggen, fijne dag hier op de markt. Dank je wel. Dag. Je ziet dat mensen hier op de markt, dan gaan een hele groep hier met toeristen, die gaan nu voorbij om te kijken hoe mooi Rotterdam is natuurlijk. Blaakmarkt. En op de Blaakmarkt is je gulden een daalder waard. En dat is nog steeds zo. Geniet ervan. Dag mevrouw, gaat met u. Allah saswiti. Allah saswiti. U mag wat vertellen. Wilt u nog de mensen de groeten doen in Suriname, Nederland of waar ook ter wereld? Liefde vanuit Nederland. Liefde vanuit Nederland. De markt van Blaak, mensen, u hoort het hier op de markt. En hier groetjes. En je ziet dat het gaat maar door. De mensen vinden het fantastisch hier op de markt. En wij gaan verder lopen om te kijken met wie kunnen we praten allemaal. Hier
op de markt. Ja, Bradangasa, je ziet het weer. Dag mevrouw, wat is uw naam? Lucette, Lucette? ja. Lucette, welkom bij Culturo TV. We praten graag met de mensen. Waar komt u vandaan? Ik kom helemaal van Apeldoorn vandaan. Apeldoorn. Is hoe lang rijden naar Rotterdam? Ja, 2 uurtjes. 2 uurtjes. En dus de markt zegt, hey, vandaag is het marktdag, we gaan lekker naar Rotterdam. Ja, lekker shoppen. Lekker shoppen. En wat koopt u meestal op zo'n dag? Ja, wat in de aanbieding is. Vis, groenten, soproppen. Kaas, van alles en nog wat. Ja, is het zo dat op de markt je gulden een daalde waard is? Vroeger wel, maar nu moet je echt goed uitkijken. Het is duur geworden allemaal, hè? Ja, alles is duur geworden. En als u de ontwikkelingen zo volgt in Nederland, klopt het dat Nederland ook gigantisch duur is geworden? Nederland is erg duur geworden. Je moet echt vergelijken. Al die reclames goed ook opletten, want soms word je ook beetgenomen met de reclames. Ja, hè, goed opletten, aanbiedingen. Albert Heijn, kan je nog... En ja, precies. Ja. Maar goed, u komt uit Suriname. Ik kom uit Suriname. Waar heeft u gewoond in Suriname? Marowijnenproject. Marowijnenproject. Als u de ontwikkelingen nu volgt, Suriname, als het hard regent, Suriname is Sungo. Ik weet niet, heeft u het al gezien op het internet? Ja, ik heb gezien Noord vooral en ja, andere plekken ook. Suriname is totaal onder water. En het lijkt erger te worden. Het wordt steeds erger, ja, elk jaar. Want we weten dat rond de regentijd dat het onder water gaat, maar men doet er niets aan. Doen ze er echt niets aan? Want ze weten, het gaat weer hard regenen, er komt zoveel regen, dit en dat. Maar wat zullen ze echt denken van, joh, we zien het wel weer. Want die huizen, mensen, de mas Marokko tranga, water komt in de huizen, aan de shooty, en wie krijgt de schuld? Ja, de overheid krijgt natuurlijk de schuld. Maar de mensen moeten ook geen vuiligheid in de kanaals stoppen, want anders raakt die ook verstopt. Anders raakt hij inderdaad verstopt. En hoe lang bent u niet naar Suriname geweest? Of wanneer was u voor het laatst daar? Vorig jaar ben ik nog geweest. Vorig jaar. En hoe was het eigenlijk? Hoe was het? Wanneer was het? Was het Santoki-tijd? Wacht even. Was het Santoki-tijd of was het een nieuwe president? Nog Santoki-tijd. Hoe was het? Ja, de meeste mensen klagen dat het heel erg duur geworden is. Ja, dus Suriname is ook niet als vroeger meer. En uw mening is Suriname is inderdaad veranderd? Suriname is veranderd, ja. Alles is heel erg duur. En ja, de mensen moeten echt hard werken, willen ze echt iets bereiken. En gaat hij om de 2 jaar, om de 3 jaar? Hoe vaak gaat u naar Suriname? Ja, ongeveer om de 2 jaar. En u merkt ook van, vroeger was het misschien leuker, gezelliger. En nu is het meer, ja, omdat het mijn land is, kijk. Ja, nu is het, ja, als iedereen loopt te klagen, dan is het niet meer leuk. Nee. Dat is niet meer zo fijn, maar het blijft. En het is ons land bij Ukumba Tebori. Dus we gaan er graag naartoe. Maar die tickets, jongen, dat blijft een dingetje, hè? Ja, die tickets zijn duur. We moeten echt proberen dat er nog andere luchtvaartmaatschappijen naar Suriname kunnen gaan. Want KLM die, maakt het echt te baar. Maar goed, en heeft u ook gevolgd dat er straks soms plein was Suriname en daar is er niemand in de verkeerstoren daar? Dat heb ik ook gevolgd, ja. Wat vindt u ervan? Ja, is ook een probleem dat opgelost moet worden. Is zeker een probleem dat opgelost moet worden, want je zit niet lekker in dat plein tegen landen hier. Maar als man in dat plein. Jongen, het is niet fijn. Maar goed, vandaag marktdag, je komt uit Apeldoorn. Hoe is het in Apeldoorn? Oh, leuk. Apeldoorn is gewoon leuk. Gewoon leuk. 2 uur rijden naar Rotterdam voor de markt hier. Om op de markt te wandelen en iets moois te kopen voor de hele week weer. Ja, precies. En dat heb ik ook. Mooi go. Oké, wat schaft de pot vandaag? Ja, ik kijk of ik iets Surinaams hier kan vinden. Vandaar dat ik naar Rotterdam ben gekomen. Oké, Rotterdam is Sopropo Antruasani. Zoiets, ja. U mag natuurlijk de mensen groeten in Suriname. Heeft u nog mensen daar? Ja, ik wil alle familieleden in Suriname groeten. Ik noem geen namen, want anders vergeet ik eentje. Oké. Doei. Doei. Ja mensen, u ziet het nog steeds hier op de Blakmarkt en het is een beetje regenachtig weer, maar het is fijn dat de mensen met ons willen praten, Culturo TV. Dag mevrouw, wat is uw naam? Ik ben Cynthia Arias. Cynthia Arias. Dag Cynthia, hoe gaat het mee? Hartstikke goed. Geweldig, mooi om te horen. U bent vandaag op de markt.
Woont u in de buurt? Nee, ik ben nu even op vakantie bij mijn dochter. Maar ik woon in principe in Spanje. In Spanje, wauw, wat mooi. En hoe is het daar in Spanje? Hartstikke goed. Alles Geweldig. naar mijn zin. Nou, u ziet, ik hoor graag dat mensen graag naar Spanje willen immigreren. En heeft u eerst in Nederland gewoond? Ik heb 50 jaar in Nederland gewoond en daarna richting Spanje. En wat heeft u naar Spanje gebracht? Want Nederland is lekker. Maar wat is de reden dat u die stap heeft gemaakt richting Spanje? Ik kom uit Suriname, Nederland en nu Spanje. Wauw, Nou, zon, zee, strand en ik woon dicht bij een strand. geweldig. Maar die overstap, kunt u goed Spaans praten? Absoluut nog niet. Zij moeten zich aan mij aanpassen. No habla español. Un poco. Muy bien, muy bien, muy bien. Mensen, je zit het hier. En natuurlijk Spanje. We gaan graag naar Spanje. Is het een sociale stad? Nee, het is de bedoeling geweest dat dat ik mijn pensioen zou ontvangen. Dat ik zou verkassen. En dat heb ik zonder toedoen van mijn kinderen ben ik eruit geglipt. Ben ik gelijk daar gegaan. Je moet altijd je droom volgen. En dat is iets wat ik alle kinderen van tegenwoordig doe. Studeer goed, doe je best, zorg dat je genoeg geld hebt. En huppa, ga je dromen na. Geweldig, heel mooi. Dat is iets fantastisch. Hard werken en lekker genieten van het leven verder. Want je hebt hard gewerkt. Maar je hebt de keuze gemaakt Spanje en niet Suriname. Want sommige mensen zeggen ook van hey, als ik gepensioneerd ben straks ga ik lekker naar Suriname. En u zei u heeft de keuze gemaakt voor Spanje. Ja, ten eerste heb ik de keuze gemaakt voor mijn lieve dochter, die altijd voor me klaar staat. Omdat zij niet tegen de muggen kan. Ze is allergisch voor de muggen. Dan krijgt ze heel opgezet gezicht. Dus heb ik voor Spanje gekozen, want ik wil mijn kinderen, kleinkinderen regelmatig zien. En die zie ik ook. Geweldig, dat is goed. Dat is een van de goede. Maar even nog een vraag, want hoe vaak komt u dan in Suriname? Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Sinds na de dood van beide ouders kom ik er niet meer. Ik heb wel een broer boven mij en een jongste zus. Die wonen nog daar. Die wonen nog daar, die hebben hun eigen ding. Maar ik denk niet dat ik in het plaatje pas. Ik ben Surinaams, blijf Surinaams. Ik kan het praten, spreken bedoel ik. Maar het is niet mijn ding. Het is wel even hoor, Torarica is my pleasure. Ja. Geweldig, ja, heel mooi om daar te zijn natuurlijk. Met familieleden, dat doe ik niet. Oké, dat Ik ben kan. er niet gewend. Oké, maar het land zelf, dat trekt u wel, toch? Jawel, ik ben naar binnenland alles gegaan. Wanneer was u voor het laatst in Suriname? Aantal jaren terug, ja. Het blijft heerlijk, hè? Het blijft heerlijk. Suriname is altijd in mijn hart. Ik ben daar geboren en getogen. In Coroni. Geweldig, in Coroni. In Coroni. Coroni klein maar? Prettig. Geweldig. Prettig, maar prettig. Ja, de Matakelin is klein maar prettig, toch? Prettig. Prettig nog. Oké, klein maar prettig. Ja, mensen, u hoort het hier. En dus u bent in Coroni geboren. Ik ben in Coroni geboren, ja. Bij mijn opa en oma, ja. Mooi man, heel mooi. Meer, dus, maar ik ga altijd, als ik in Suriname ben, ga ik altijd richting Nikeri Coroni. Geweldig, heel mooi om te horen. Suriname, het blijft in ons hart. In Nederland op dit moment, alles is zo duur geworden, hè? Zeg dat wel, het is een heel groot verschil als Spanje. Ja, want ik was voor laatst in Spanje. En dan moest ik daar tanken, want als ik naar Spanje ga, dan met Remiwagi toetrappen natuurlijk. En dan wordt een groot verschil om daar te tanken. Ik dacht, hè, zo weinig moet ik betalen. Want ik ben bijna 100 zoveel jaar en daar betaalde ik de helft. Ja, zeg dat wel. En ook met het voedsel en alles. Het is hoe je zelf daarin instelt. Maar het is voor mij stukken goedkoper. Stukken goedkoper. Hou meer zakgeld over. Inderdaad, daarom gaan... Reizen natuurlijk. Ik begrijp het waarom veel mensen naar Spanje gaan hoor. Het is lekker weer en het is stukken goedkoper. Ja, zeker. Nou, En mijn kinderen hebben voor een goed plekje gezorgd voor mij. Dus wat wil je nog meer? ik ben mijn dochter, mijn enige dochter, dierbaar. Geweldig, heel mooi gesproken mevrouw. We gaan u bedanken. En u mag natuurlijk de mensen de groeten doen over de hele wereld. Wie wil groeten, familieleden, kennissen, groet maar. Ja, bij deze zou ik mijn allerliefste neef, die me altijd opvangt in Suriname als ik er ben, Lilian en Robbie, Tamboom,
Ik hou van jullie en blijf van jullie houden. En alle mensen, mijn broers en zus die daar zijn. Iedereen zeg ik gedag. Want ik weet nooit wanneer mijn laatste dag is. Doei allemaal. Ja, dankjewel en tot de volgende keer. En veel plezier daar in Spanje. En natuurlijk op de markt is je gulden. Dat worden hier mensen, je ziet dat je kunt mooie spullen hier halen. Kom lekker naar de markt. Mooie onderbroeken, mooie spullen hier. Kom en haal je spullen hier. Dag meneer, we zijn vandaag op de markt hier, Blaakmarkt. En vragen de mensen hoe het met u gaat. Hoe gaat het met u meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Arthur Kerpel en het gaat heel goed met me. Heel goed. Ondanks dat het zo duur is geworden allemaal. Ja, dat is het ergste, maar ja goed. Je moet toch wat, hè? We moeten allemaal doorgaan. Maar goed, wat kunnen we doen zodat het dan toch beter gaat? Hoe doet u het? Want we zijn niet meer gaan verdienen, maar alles is duurder geworden. Nou ja, ik verdien niks meer. Ik heb pensioen dus. Ja, ik ben 79. 79. Wauw, dat is goed hè? Je lijkt op 60 of zo. Ja, dat denkt iedereen, ja, maar het is niet zo. Ja, het is niet zo. Maar goed, u heeft een pensioentje. Kunt u nog rondkomen? Nou, moeilijk. Maar het gaat een beetje, ja. En vroeger ging het iets beter hè? Ja, veel beter. Heel beter. Ja. En ze komt het door die oorlog, komt het door die Trump, komt het door de Poetin. Wat is er aan de hand? Ja, wat er aan de hand is, alle prijzen worden duurder. Overal. Wat is de oorzaak? Waar is het begonnen? Wat is de oorzaak? Nou, ik denk inderdaad... Een grote stukje kaas wou. De muizen worden dus een groot stukje kaas. Dus Een grote stukje kaas. ze worden gieren. Ja. Ze worden gieren. Maar waar zou het aan liggen? Is het echt door de oorlog? Nou, ik denk het ook wel dat mede. En er wordt één ding wordt allemaal alleen maar rijk en dat zijn die grote oliemaatschappijen. En mijn benzine is niet meer te betalen voor mij. Helemaal niet meer. Het is allemaal duurder geworden. Hè? Ja, zeker weten. Nou ja. Maar ik rijd nog steeds mijn autootje hoor. Dat is belangrijk. Hè? Alleen veel minder, want ik pak openbaar vervoer in Rotterdam. Gratis hè, voor mij. Ja, dat is het. Hè? Als je een bepaalde leeftijd hebt, dan mag het. Hè? Dat is het gratis. Zeker weten, ja. En dat is goed geregeld in Nederland. Heel goed. De belasting is, we moeten veel betalen aan belasting, maar aan de andere kant doen ze wel weer iets goed. Openbaar vervoer in Rotterdam is goed. Dat moeten ze in heel Nederland doen, maar ja, dat doen ze niet. Goed, en mag ik vragen, waar heeft u gewerkt? Wat heeft u gedaan in uw leven? Ik heb altijd in de bouw gezeten en ik heb 28 jaar een eigen bedrijfje gehad, een bouwbedrijf. Maar ja goed, daar is niks meer van over. Ik wou net zeggen, dan heeft u toch een goed pensioen. Nee hoor. Nee, ja. Ja, je moet hem- Als je voor je eigen werk moet je er zelf voor sparen. Dus dat heet fiscale ouderdomsreserve. Nou, en dan gaan ze het uitkeren en dan betaal je wat er op de bank staat, ga je belasting over betalen. En wat ze uitkeren betaal je belasting over. Je blijft maar belasting betalen. Juist. Dus je houdt helemaal geen moer over. Helemaal niks meer. En zo wordt Nederland rijker en wij worden... Armer, steeds armer, ja. Dus het is niet, in Nederland is het ook zo. Nederland is rijk, maar aan de andere kant, ze pakken. Ja, precies. Ze halen steeds binnen, van iedereen. Mooi zo, ik ben blij met u te praten. Wat schaft de pot vandaag? U bent lekker op de markt. Wat gaat u koken vandaag? Wat ik ga koken weet ik nog niet, dat zie ik vanavond weer. Maar ik moest een petje hebben, een leren, dus dat moet ik even naar de markt toe. Hè. Oké, voor de mooie leren pet. Oké, dat is altijd leuk, ja toch? Maar goed, het regent hier. En natuurlijk, we gaan straks weer verder kijken wat de mensen doen. En ik dank u zeer dat u voor de camera bent gekomen. Wilt u nog mensen groeten? Wilt u nog iets zeggen? Nee hoor, ik vind het allemaal goed zo. Ja. Goed, dankjewel voor het gesprek. En blijf ons volgen op Kulturu TV, speciaal voor jou. Ja mensen, Ododi, Alasma Baya, Odi. Hier, Ododi. Hallo alle mensen. Iedereen in Suriname, foutang, udebuno. Ja, Udebo, fai go naar you. Ik go bunanga mianga gadowani. Wat is uw naam? Wat is uw naam? Ik ben Ursula Meiland. Ja, En zo zei bij Libi. ik ben Liba Latourweg. Latour. Steeg. Oké, zie je? We los maar herkennen. Ja, en de ouders van mijn kwaliteit, die ben de. Bekend man. Ja. En hoe lang bent u in Holland? Ik ben 25 jaar in Nederland. 25 jaar. Leuk man. En hoe gaat het met u verder? Ik go nog. Alassane go boom. Ik ben 89 jaar oud. Maar Gadoan Alassane go sweetie. En ik kan nog alles zelf doen. Geweldig, hoe breed u. We zijn ontzettend blij. 89 jaar. En ik doe nog alles fantastisch. Ja, Boret. Dat was... Natuurlijk, mijn boor volgens mij qua woord. Dat zei Bori. Mijn boor ereri. Ik ga doen, maar mensen... Ciao. Je mix mama van lo wat raja daar waar hoe je staat aan dit. En vandaag is deze. Mooi tata anga bana. Anga kesaba, anga bachao. Je moet een Borik toe. Nee, toevallig nog op het boor.
horen bij toe, ja. Ja. Te horen bij te, is als mijn pota ashuti tata, dat hem, jongen, als ashuteren. Jutip tata, mooi jerbana, Man, kasaba. Dat volgens mij kon dat mijn bori, mijn kleindochter kon en kon ik een portie. ja, ik had een portie, want je boor shuti. Ja, want ik moet daar niet roken toch, dus Nachtdienst. ja, dat go seribi. Ook seribi dat kon je voorzien wat aan de kan, misabete de nyanda shuti no. Zeker, zeker. Maar dan ga je zeggen, je bent een krontolie of gewoon olie. Krontolie, nee, vind zo gemakkelijk dat de zo ja, Zonnebloemolie. bloemolie. Ja. Want dat krontolie, maar if je bent een krontolie, ja. Nou, dat we doen, inderdaad. Inderdaad, ja man. Maar mensen, je ziet dat hier, mevrouw is 89 jaar, lekker hier op de markt, lekker aan het wandelen. Dat is fijn. En precies doen ze naar Osojego. Kun je riepje zo? Ja, natuurlijk. Nee, meneer, misavoyo. Maar wanneer gaat u weer naar Suriname? No, niet, ja. Mijn vrienden erover. De rover. Meneer, na zijn na de roof mi fadon sanga fesi. Die is in konja zo. Maar feitelijk mi ben tan tiara as er nang. Na de roof mi fadanga fesi zo. Nak mi bors. Na dat ram kon, die komt tak mi nego voorlopig mo. Wat is dat tipsa? Asa de 3 jaar geleden. Ik ben ab 86. Ja, dan let in mayo steak. Dus de rover na bisi o ori de. In mayo steak so me waka ga winkri den boy haratat so pura manumi padon sanga fesi ala mo fo koti na den schooljuffrouw kon take me go pota skoro da pede ja Dat is koutoekjes ding. skouto kon talanga misref go da aangifte Gado man. auto De na auto. nee de na auto den taki Ay mi gado man. na moeilijk no ja meneer Mino sabi era ma jida orus ma. Efi man tan fi jai kan tan fi rustig ja volgens mij. Ja, dus die kom ka datera wanda asan ben shueri. Mila sa wan se bobito. De ma pura hier. Dus ifado ma kote puro. Ja wanda abe feteji takrutori. Mi gado man na di fado na. Ja wanda dim fadon dan be behandelen als een naam voor zich. Maar dim sita ka san nego. Dan tak nee me kon mija. Gado man. Maar gelukkig de data doe de roko. En alles aan ego boom. Alla sa nego sweet anga gado wan. Mooi zo. Dan me wensen je een mooi sweet lange liberté. Want 89 jaar. We kan je een sweet dingen te. We zijn door 100 of 120. No mam, no want so many jaren, no. Nee, No one so many. nee, 90. Def gado wan da kan karmi. Maar if mi man waka zwete. 90 jaar. 90 jaar dat is nog 1 jaar hoor. Dat na trobi 90, 92. Daar sari. Oké, koirija, je sweet het. Ja, toch, dat is mooi. Maar goed, met breedte, je kookt zelf. Je doet alles aan sweet het. En ja, sweet mensen. Want afas weet ik, vier het in mijn mond ook maar hoe lekker het zal zijn. Maar vrouw, ik ga u bedanken. Hè. En u mag de mensen groeten in Suriname weer. Ja, oké. Odi alasra na man utan sweet jara se baru wan sweet odi. Want sweet odi en de rover zei Luko. Een roof, nog als biggie sparen. Nog als bij een roof. Luka dame dat efu kado tak moya. Oké, dag mevrouw. Dag mevrouw, hoe gaat het ermee? Hoe gaat het ermee? Culturo TV, Culturo TV, Bari Odi. We bar Odi, we bar alles maar wat sweet Odi. Dag mevrouw, Culturo TV, hoe gaat het met u? Goed, met Gods wil. Geweldig. We zijn net al lekker aan het praten. Wat doen ze vandaag? Nou, ik ga lekker koken straks. Wat was het schaf de pot vandaag? Antrova met salm. Jezus, je bent maar moe van wat dat Ik idee. weet niet te koken hoor. Je weet niet te koken. Nee. Ik doe wat, maar echt te koken, dat kan ik niet zo goed. We praten graag met de mensen vandaag. Hoe vaak komt u in Suriname? Want u bent een Surinaamse. Ja, dat klopt. Maar ik ben lang niet geweest, wegens omstandigheden. Maar als ik mijn geld gespaard heb, dan zien jullie me weer. Dan zien we u graag weer in Suriname. En u mag natuurlijk de mensen de groeten doen. Doe ik zeker, alle familie, iedereen, kennissen. En de groeten van? Marta. Wie kent er niet? Wie kent er niet? Dankjewel. Abo, fijne dag. Oké, doei doei.
Ja mensen, even een bakje halen. Aardbeien voor 4,50 hier op de markt. 4,50 € maar. En dat is een heerlijke, lekkere, zoete aardbeidjes. En ze zijn lekker sappig. Kom maar halen hoor, hier op de markt. En natuurlijk nemen wij ook een bakje mee om lekker te smullen. 4,50. Het is heel goedkoop. Oké, dankjewel. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Goed, En waar komt u vandaan? uit Suriname? Suriname, een prachtig land hè? Ja, zeker. Zeker. En wat schaft de pot vandaag? Want u bent op de markt. Op de markt heb ik mango gekocht, banaan. Banaan, sopropo antroa. Nee, dat niet. Oh, dat nog niet. Nee? Nee, omdat ik heb thuis. Oh, u heeft toch thuis? Ja, Oh, maar u gaat lekker mango halen vandaag. ja, klopt, ja. Hoe lang bent u in Holland? Hoe lang bent u in Holland? Ik ben bijna 50 jaar. En hoe vaak gaat u terug naar Suriname? Ik ben een paar keer geweest, niet veel. Niet veel. En wanneer was u voor het laatst daar? 2010. Dat is wel een poosje. Ja, klopt. En dan begint het weer te kriebelen? Een beetje. Een beetje. Meestal ga ik naar andere landen op vakantie. Waar gaat u dan? Cruisevakantie, ja. Maar nu is het niet lekker op een boot, want virus. Ja, Zichtig zijn hè? ja, zeker. Oké, maar nou, u heeft mensen in Suriname, wilt u mensen de groeten doen die naar u kijken? Ja, alle mensen die in Suriname kijken, vrienden en familie, groeten uit Nederland. Groeten uit Nederland. Rotterdam. U woont in Rotterdam. Nee, Amsterdam. Amsterdam. En wat heeft u gebracht naar Rotterdam? Een dagje uit. Een dagje uit, want ik begrijp het, de meeste mensen van hier gaan naar Amsterdam. Amsterdammers komen naar Rotterdam. En dan zo kon je riepje zien. Zo. Ik kijk naar mijn vriendin, misschien is ze weg. Gaat u gezellig naar uw vriendin hoor. Ja, is goed. Oké, nog een fijne dag hè. Een fijne reis naar Amsterdam. Ja, dankjewel. Oké. Dag. Ja, Barangasa, dit was het ook alweer Cultuur TV speciaal voor jou vandaag hier op de markt. Regen weer, regen. Maar toch fijn dat we met een paar mensen hebben mogen praten. Het was fantastisch weer. Alle soort verhalen hoor je natuurlijk weer. Mensen die in Spanje wonen, hè, die het fijn hebben in Spanje. Maar ook de mensen die zeggen, ik wil niet in beeld, want ik wil toch nog niet gezien worden, omdat mijn mening toch een beetje kritisch kan zijn. Maar goed, ieder zijn mening. En wij zeggen, het was toch fijn met mensen te praten. Surinamers vooral hier op de markt. Wij gaan u bedanken. Dankjewel voor het kijken natuurlijk weer naar Cultuur TV hier op de markt. We hebben heel veel telefoontjes gekregen van hey, waar blijft Cultuur TV op de markt? We zijn er weer. Blijf ons checken. Meestal op de zaterdag kijken we welke markt we zullen doen. Heb je een markt wat je zegt, kom ook eens naar onze markt. Dan komen we er graag. Ja? Maar goed, blijf ons volgen. Subscribe. Ja? Druk op die knop, abonneer, geef het door en dat doet ons goed. Ik dank jullie allemaal. De groeten vanuit Rotterdam, Blaakmarkt. En tot een volgende keer. Dankjewel, Tambong. En wees lief voor elkaar. Dankjewel. Doei, dag. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl.
Xylicare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xylicare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xylicare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xylic.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com voor de generation then.